Yes, the bheisiú cé suas as the Colvins, Margaret, Jay Bearwan should be gicker chairwalk, I could parentin. Huh? Jay Bearwan, give me about parentin, Jim the bheisiú a fang Team Bearware in cheer. Oh, well, my man actually sued, so we got a couple here for the ocean. We got, well, Chaya Ordax, waar katholiek. We got a ballad big again. We got a couple of machines. Couple of Gaidhlig. Gaidhlig big on the gig. The keurig, we got, well, we got you know, bij wanneer puilen te routen. Putting out, eigenlijk het dikke een jaar. Jongens, en heb ik een old age pensions, dan had oorlijk ochtends gezien. Right. Ja, ze roet moren wel een zin. Dan ben je zeggen, dat kon je nog een separate maar waar zijn verdelen je. En vijfde pension. Dus, ze Gordon Harrington en hem werden de premier. En ik gewoon, daar ga vast in een pension fasting. Als een watch je vijpen. Nou, als een ingezel McDonald's thuis. Niet hier terug te rijden. Geen fasting. Tjijk, tjierig. Ja. Maar ik had de dierbeker gedaan. Kijk. Met God had het. Ja. Ze roet moren wel. Want zij guys en figuur waarop erg het waar toen ik heb schijnen jaar nog als dat schijnt zo. Ach, klein week. Kijk veel niet erg het guys misschien. Ja. Tjera.